Dat een goede bodem belangrijk is, weten niet alleen pizzabakkers. Eigenlijk geldt dat overal en zeker in de natuur. Voor het leven in de grond en ook voor dat erboven. Hoi Dorrie, ik begrijp dat jij me ook een bos instuurt. Hoi, ja inderdaad. Want ik wilde je eigenlijk een stukje laten graven. Moet ik werken? Jij mag werken. Waarom? Omdat ik je een stukje van de bodem wil laten zien. Is het hard werken? Nou, valt denk ik wel mee. Maar wel belangrijk. Wel belangrijk. Oké, gaan we doen. Ja. Gewoon de grond naar boven halen, zeg jij. Ja. Want dan Zo inderdaad. Oh. Zo? Nee. Ja. Nou ja, je ziet hierboven die strooisellaag. Ja. Dat is eigenlijk al je blad- en naaldafval wat op die bodem valt. Oké. Hier beneden zie je een hele grijze bodem. En dat geeft op die arme zandgronden eigenlijk aan dat al die voedingsstoffen allemaal zijn uitgespoeld. Daarom wordt die grijs. In een gezonde bosbodem heb je eigenlijk een hele dunne strooisellaag. Die wordt verteerd. Die voedingsstoffen worden opgenomen in de bodem die daaronder zit. Ja. En dit wordt dan ook mooi bruin van kleur. Daar zitten de voedingsstoffen in, daar zit het vocht in. En het is een kringloop. Het wordt weer opgenomen door die boom, het blad valt weer, het wordt afgebroken en het gaat rond. Die voedingsstoffen die gaan rond. Het bodemleven wat je hier verwacht in een gezonde bodem, dat eet dat wel. Maar dat zit hier niet in, want er is niks te halen voor ze. Dit is allemaal zuur. Dat willen ze niet, dat wordt niet omgezet, dat willen ze niet eten. Dus het bodemleven is er ook niet en dat heb je ook nodig. Hoe erg is het dan voor zo'n stuk zoals hier? Ja, in het bos in het algemeen is het heel erg. Ze zijn verzuurd, het is verdroogd. Dat kun je zien doordat de bomen gaan dood. Een van de maatregelen om die bosbodem zeg maar, te verbeteren is het maken van een groepenkap in het bos. We halen alle grote bomen weg. Aha. Wat eronder staat, dat behouden we om toch dat bosklimaat te behouden. En dan gaan we dus boompjes bij planten. Ja, en welke boompjes staan hier allemaal in? Het zijn loofboomsoorten als linde, haagbeuk, wintereik, hazelaar. En dat zijn soorten met makkelijk verteerbaar strooisel. En dat is wat we in willen brengen. Ja, het is geen wandelpad of zo, hè? Het is geen wandelpad. Met de harvester zijn die grote bomen eruit gehaald en die heeft een rijbaan nodig. En toen hebben we gezegd, we gaan die rijbaan inplanten en we gaan het binnenstuk gaan behouden, omdat we juist die ondergroei erin willen hebben. Het is een beetje rotzooi, hè, die ondergroei, maar dat is natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk. Ja. Deze kokers die gaan er over een jaar of 4 worden die weggehaald. En die helpen nu bij de slagingskant van die aanplant. Ja. Dat er niet aan gevreten wordt, zeg maar. Dat de reeën het niet opvreten. Je ziet ook allemaal dat er waterdruppels in hangen. Dus het heeft ook een eigen vochtklimaat in die koker. Dat je in droge zomers dat er toch nog wat vocht beschikbaar blijft. Ja. Kun je inschatten wanneer de bodem, hoeveel jaar er overheen gaat voordat de bodem is zoals jullie willen dat die is? Er wordt gezegd in 40 tot 70 jaar kun je een bodemverbetering verwachten. Ja, dat is lange termijn denken, hè? Dat is heel lange termijn. Maar wel noodzakelijk? Zeer noodzakelijk. Kortom, even geduld AUB. Hier zagen we wat er in bestaande bossen wordt gedaan. Zometeen zien we dat er ook nog nieuwe worden aangelegd. Bossen voor de toekomst.